Like deze video sneller dan dat ik iedereen heb opgenoemd die hier in deze kamer staat. En de like challenge begint nu. Meisje 1, meisje 2, meisje 3, meisje 4, meisje 5? Ik ken de namen nog niet. Mijn naam is Dutch Huber en vandaag hebben wij een verhaal over het ontstaan van Granny. Schijnbaar is dit het verhaal in Roblox wat gezien wordt als de officiële creepypasta. Laten we beginnen. Ik ga alles lezen wat er staat. Laten we gewoon beginnen met het eerste meisje. Ik heb zoveel zin in het logeren met elkaar vanavond, meiden. Zij zegt, ja, super gaaf. Een slaapfeestje. Waarop zij weer zegt, oh, kijk achter je. Het is die loser Laurel. Laurel? Laurel. Waarop zij weer zegt, ach, ze ziet er aardig uit. Laten we niet zo gemeen zijn. Nou, dat klinkt goed. Er is dus schijnbaar iemand genaamd Laurel. Ik weet niet wie het is, maar I don't know. Wow. Hier zegt iemand, ik bepaal de regels in deze groep, Betty. Als zij een loser is, dan is zij dat. Zij zegt, wow, doe rustig. Dit meisje zegt, waarop deze zegt, wow, doe rustig, Sarah. En zij zo van, wat gebeurt er? Oké, we gaan door naar de volgende scène. Dit zijn alle meiden. In ieder geval, dit is dus dat meisje wat ze allemaal een loser noemen. En dat meisje vraagt, hey, mag ik misschien vanavond ook bij jullie slaapfeestje zijn? Waarop dit meisje zegt, ja natuurlijk. Waarop dit meisje zegt, het is niet mijn slaapfeestje, maar ik zou het leuk vinden. Waarop dit meisje zegt, ja leuk. Maar dit meisje Sarah, die net al heel boos werd, zegt, nee, dat mag niet. Oh, oké, maar waarom? Ze ziet er gewoon aardig uit. Haar make-up is misschien anders, maar het is mooi. I mean like, we gaan kijken wat er nog meer wordt gezegd. Dit meisje zegt, sorry Laurel, maar ik wil geen drama veroorzaken bij dit slaapfeestje. Misschien de volgende keer. En dit meisje zegt, meiden rustig, niet met elkaar vechten, oké? En dit meisje die gemeen zegt, geen probleem, loser Laurel. Jij komt niet op mijn slaapfeestje, ik hoef jou er niet te hebben. Wauw, hoe gemeen kun je tegen iemand zijn, man? Nou goed, oh. Laurel moet huilen. Nou ja, goed. Dit meisje zegt, meiden, de bel is gegaan. Zij zegt, loop maar weg, loser. En dit meisje zegt, hou op, Sarah. Kom op nou, zo kun je niet tegen iemand doen. Het is gewoon echt helemaal niet aardig. Nou goed, de schoolbus is aangekomen. Laurel die staat hier. Ze zegt, het is klaar. Ik ben er klaar mee dat Sarah mij altijd pest. Oeh. Terwijl hun allemaal een beetje aan het roddelen zijn, zeg maar. Dus zij is er. En wow! Ze trekt aan Sarah haar haren. Dus Sarah is zeg maar de grote pestkop, right? Die valt dit meisje de hele tijd lastig en dit meisje is er klaar mee. En ongeacht of het goed of fout is, ze trekt aan de haren van Sarah de pestkop. Oké, prima. In ieder geval, we gaan even kijken wat er nog meer stond. Want misschien is dat belangrijk voor de rest van het verhaal. Zij trekt aan de haren, waarop hun dus gewoon nog midden in een gesprek zitten. Oh jongens, dit is echt, ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar ik ben heel benieuwd. Ah, wacht, ik denk dat ik het al snap. Ik denk dat ze nu allemaal uitgekomen zijn. Ah ja, ze zijn uitgekomen bij de slaapkamer van dit meisje. Dus dat is verder, heeft niks meer met Sarah te maken. Sarah is dus zeg maar de pestkop en Laurel is degene die gepest werd. En Sarah heeft gelijk iets op te merken aan de kamer van een van haar vriendinnen. Want Sarah zegt namelijk, je kamer ziet er goedkoop uit. Het andere meisje is gewoon enthousiast in haar regenboogpyjama. En die zegt, ah, dit gaat zo leuk worden. Dit meisje zegt, welkom meiden. En dit meisje zegt, dankjewel dat je ons hebt uitgenodigd. Dus eigenlijk zijn alle meiden gewoon super aardig, behalve Sarah. Sarah die is zelfs tegen haar vriendinnen onaardig. Want het eerste wat ze zegt terwijl ze thuis is bij haar vriendinnen is, je kamer ziet er zo goedkoop uit. Dat is niet aardig. Maar goed. Wow. Uh-oh. En Laurel is bij zichzelf thuis. Want zij is natuurlijk niet uitgenodigd voor het slaapfeestje. En terwijl Laurel alleen is in haar eigen huis, zegt ze, geest van Granny, ik roep je op om naar aarde te komen. Waarom zou je dat doen? Nou ja, Laurel die voelt zich alleen. Laurel die wordt buitengesloten. Sarah is super gemeen tegen haar. En dit is denk ik een soort van wraak die ze probeert te nemen. Oh jongens. Ze probeert letterlijk Granny op te roepen. We gaan snel. Oh jongens. Oh nee. Er staat Granny is aangekomen op aarde. En dit is haar. Alleen ze moet natuurlijk nog volledig hier komen. Maar ze is er al een soort van. Oh jongens, dit is zo naar. Oké, we gaan even kijken wat er nog meer gebeurt. Laurel zegt, het meisje wat dus gepest werd, welkom, ik heb jou hier gebracht om Sarah bang te maken. Het meisje wat mij al jarenlang treitert. Ze woont
aan de overkant van deze straat. Oh jongens, Laurel, het meisje wat gepest is door Sarah, probeert Sarah nu terug te pakken met Granny. Oh guys, dit slaapfeestje gaat anders eindigen dan eigenlijk de bedoeling was. In ieder geval, dit meisje, van wie al die meiden dus, bij wie al die meiden thuis zijn, zeg maar de kamer waar het slaapfeestje wordt gehouden, is de kamer van dit meisje. En die zegt, leuke pyjama's allemaal. Waarop dit meisje zegt, ah, dankjewel. En dit meisje zegt, ik heb een beetje trek. Waarop Sarah, de pestkop, zegt, ja, ik ook wel. Dus ik neem aan dat ze weggaan. Dit meisje zegt, laten we wat te eten halen. Deze met de ene pyjama zegt, ik ruik pizza. Dat is nice. In ieder geval, dit is natuurlijk haar huis. Hè? Het huis waar het slaapfeestje wordt gehouden is het huis van dit meisje. En dit meisje zegt dus ook, Sarah, stop met het springen op mijn bed. Want Sarah is namelijk de hele tijd aan het springen en die zegt, zorg er maar voor dat ik stop. Sarah is zo gemeen. Ze is niet alleen gemeen omdat ze de pestkop is van Laurel, ik kan de naam echt niet uitspreken, sorry. Maar ze is ook gemeen tegen haar vriendinnen. Want ze springt letterlijk op een bed van een kamer die ze net nog goedkoop noemde, terwijl ze hier is uitgenodigd. Dat is zo onrespectvol. Maar goed, in ieder geval, het meisje zegt, oh, ik voel me niet zo goed. Dit is dus Sarah de pestkop die zegt, oh, ik voel me niet zo goed. Ik ga eventjes liggen. Is het erg dat ik geen medelijden heb? Ja, sorry, maar je bent zo gemeen tegen iedereen. Jij hebt ervoor gezorgd dat Laurel nu in een ander huis Granny heeft opgeroepen. Ik hoop maar dat jij zometeen veilig bent. Oké, alle meiden die gaan eten halen en Sarah die blijft alleen. Is dat wel verstandig? Want Laurel aan de andere kant van de straat heeft juist Granny opgeroepen om Sarah te halen. Ik hoop maar dat het goed komt. Oké, alle meiden zitten lekker in de keuken. Pizza! Bon appétit! Eten! Dat is zeg maar wat hun zeggen. Oké, goed. Sarah ligt alleen. En ze zegt, ah! Want er komt letterlijk een soort van portaal uit de grond zetten. Oké. In ieder geval, de meisjes zeggen, lekker. Waarop een ander meisje zegt, dames, hoorden jullie dat? Waarop dit meisje zegt, ja, het is gewoon Sarah die weer dramatisch doet. Ik kijk zo wel even. Kijk, dit is dus het risico. Sarah is gemeen tegen iedereen, pest iedereen, en is altijd heel erg dramatisch, waardoor niemand haar op dit punt meer gelooft, terwijl ze eigenlijk nu echt hulp nodig heeft. Maar goed, het meisje van wie het huis is komen kijken en die zegt, stop, al deze drama, laat ons gewoon even lekker rusten. Waarop Sarah zegt, ik zag Granny! Op het moment dat wij net zagen hoe hun aan het eten waren, zag zij dus Granny. Dus zij heeft Granny gezien, omdat Laurel die natuurlijk heeft opgeroepen. Oké, in ieder geval, het meisje van wie het huis is zegt, dames, Sarah, die zit dingen. Die ziet dingen. Ik heb haar even neergelegd en ze moet maar gewoon even rustig aandoen. Waarop dit meisje zegt, wow, ik hoor haar weer schreeuwen. En dit meisje zegt, wat gebeurt daarboven? Oké, goed, er is dus weer wat aan de hand. Help iemand, help mij, Granny heeft me vast. Oh jongens, ze zit met één been in de portaal en als je goed kijkt zie je hier het hoofd van Granny uitsteken. Granny heeft haar te pakken genomen. Oké, luister, we moeten hier iets aan doen, I guess. Next scene. Zijn we hier al geweest? Ja, hier zijn we al, nee, hier zijn we nog niet geweest. Sarah is weg. En dit meisje van wie het huis zegt, zegt, oh nee, ze heeft heel mijn kamer kapot gemaakt en is weggegaan. Waarop een andere vriendin antwoordt, dat is zo onbeleefd. En dit meisje zegt, weet je, laat het maar zitten. Laten we gewoon lekker genieten van ons slaapfeestje. En dan ruimen we zo meteen alles weer op. Maar dames, luister. Sarah is meegenomen door Granny. Ik weet dat jullie dat misschien nu niet geloven, omdat ze altijd zo gemeen is tegen iedereen. En dat jullie eerder denken dat zij deze kamer opzettelijk kapot heeft gemaakt. Maar nee, Sarah is in nood. Sarah heeft jullie hulp nodig. Heel deze kamer en alle ravage die er is aangericht. Het heeft te maken met Granny. Oké, we gaan snel verder. Oh jongens, ze zijn weer op school. In ieder geval, ze zegt, waar is Sarah? Zegt de ene vriendin. De andere vriendin zegt, ik heb geen idee. De laatste keer dat ik haar zag was op het slaapfeestje toen ze heel mijn kamer kapot maakte. En Laurel die staat erbij. Want die weet natuurlijk wat er is gebeurd. Uh-oh, ja, Laurel is geschrokken. Laurel denkt, oh nee, wat heb ik gedaan? Ik heb Granny opgeroepen en Granny heeft Sarah meegenomen. De ene vriendin zegt al, misschien moeten we de politie bellen. De andere zegt, ja, laten we dat doen. Uh-oh, jongens. Sarah is in het huis van Granny. Ah, waar ben ik, zegt Sarah. Hoe lang ben ik hier al? Jongens, dit is niet goed. En dit is het einde. Nee, is er geen deel 2? Oh
nee, oh nee, oh nee. Jongens, jongens, hoe is dit afge... I don't know. Bedankt voor het kijken. Luister, ik wil even heel duidelijk maken wat Laurel heeft gedaan bij Sarah. Dus het feit dat Laurel geprobeerd heeft om Granny op te roepen. En het feit dat dat is gelukt en dat Sarah is meegenomen door Granny, dat is niet goed. Like, ik ben uitermate tegen pesten. Ik denk dat dat vanzelfsprekend is en dat de meeste mensen dat zijn. Veel mensen die bijvoorbeeld pesten hebben geen idee wat voor afdruk ze op iemand kunnen achterlaten en hoeveel last iemand daarvan kan krijgen. En daarom is het ook heel belangrijk dat er iets wordt gedaan tegen pesters en dat pesters zich realiseren dat het ongelooflijk fout is om iemand zoiets aan te doen. Wat je niet wilt dat iemand bij jou doet, doe je ook niet bij een ander. Maar het had op een andere manier opgelost moeten worden. Granny in het spel roepen was niet de oplossing. Het had beter opgelost kunnen worden met een leraar of een lerares of hooguit de politie. Guys, spannend verhaal. Bedankt voor het kijken. Adios. Ik hoop wel dat het goed gaat met Sarah.